De politie heeft de 68-jarige ponghouder uit Huddegriep aangehouden. Hij die het zatoek dat het kwalijk opvoelt. Iemand die wil geld verduisteren en daar heeft hij een hele slimme manier voor bedacht. Dit is nooit opvallen? Nee. We draaien met een 120 vrijwilligers draaien wij de verkoop van de producten in onze kiosken. De bier- en koffiekiosken. En ja, daar zijn we heel druk mee. En dat is op een goede manier altijd, hebben wij gedacht, tot stand gekomen. En hebben we ook de bedragen die daarmee verdiend worden, de winst, afgedragen naar de club, naar Cambuur. Wat het voor de oude bestuursleden extra pijnlijk maakt, is dat de man al 24 jaar belutsen is bij de kern van Cambuur. Je werkt al zo lang met iemand. En laten we eerlijk zijn, een vereniging met supporters en vrijwilligers, ja, dan is het vertrouwen is een groot goed. En dat is geschaad in deze en op een zeer pijnlijke wijze. De directie van Cambuur is ik goed schrokken van de fraude. Nou, buiten alles is het natuurlijk schokkend dat er iemand is die de club en ook in dit geval de supportersvereniging, daarmee uiteindelijk ook de BVO zo dupeert. Ik denk dat het een klappend gezicht is voor veel vrijwilligers die betrokken zijn bij de kern van Cambuur of bij de club. En verder, ja, God, de zaak is nu onder de zaak onder de politie en wordt verder onderzocht. Dus ik kan daar verder eigenlijk niet zoveel van zeggen, maar het feit dat het natuurlijk gewoon schokkend is.